Of dat nog mijn man, mijn zus, een vriendin, mijn vriend, vrienden, collega's, wat dan ook. Als een oor gelukkig is, dan is het me wel goed. Dan doet het net zo hoe ik me viel. Dat wie altijd wat ik deed. En hier in Londen, ja, wieren die mensen er al je net, hè? Dus ja, daar hoeft hij ook niet hier nog aan te passen, want die mensen bent er gewoon net. Dus dan komt ze bij die zelf uit. Dus dan is het waar we toe graag was. Goed. En toen zei ik van ja, misschien is Londen wel zoals sommige mensen gewoon de druk zitten naar een afkikkliniek, maar die leren de naar je dingen, ons zal leerde ik je naar je dingen, zoals me minder aanpassen. In Londen is Ted in de kundekamer Marcel van Limbeek. Hij is de vaste loodstechnicus van Tori Amos. Die vroeg ze 24 jaar geleden van Ljouwt naar Londen en had er een eigen studio. En op een gegeven moment dan, je krijgt ook op Facebook wel vrienden aangeboden. Ja, hè? ja, Van, wil suggesties. Jij, ja, suggesties. En jij was dan een suggestie en we hadden, ik weet niet meer het nummer precies, maar iets van 80 gemeenschappelijke vrienden. Ja. Jeetje, nou, ja, hoe kan dat nou? Ja, hoe kan dat nou? En ik dacht net via dus misschien had ze wat tips. En ik dacht, nou misschien mailt die man me helemaal net iets weer waarom. Denkt hij, nou ja, het zal alweer wel. En of misschien stuurt hij me een berichtje weer waarom van, oh ja, nou dat is wel een goede pianist, die zoest wel eens. En dit is zijn nummer, die kist wel eens bellen. Meer die ik ook net verwacht. Maar Marcel zei, kom laten we gewoon eens even, kom eens even bij mij in de studio. We doen eens even een biertje in de pub. En toen ontstierden er eigenlijk hele oren dingen wat ik helemaal niet bedenken kon. Maar daar hebben we het niet eens goed over gehad. Maar het lijkt me ook heel leuk om een keer weer met Friestalige muziek of Nederlandstalige muziek of Engels of iets te combineren. Misschien iets te doen maar met verschillende talen. Dat lijkt mij ook heel leuk. Ja, dus, want daar gaan we het ook aan. Dat we zijn zo ook wel heel leuk geweest om hier in Londen mooi Fries noemen te maken. Ja, weet je wel? Ja, dat lijkt natuurlijk wel heel erg leuk. Ja. Dus we gaan wat doen, zonder meer. Juist leuk om technisch... Weet ik me vroeger heel druk maken over, dus ik, familie, vrienden, neem maar op, maak ik me ook altijd druk over wat vindt het publiek ervan. Is het wel goed wat ik doe? Vinden ze het ook stom? Slaat het wel ergens op? Misschien is het belachelijk. En nou denk ik meer, ja, ik ken het meer als gewoon een meisje wat er in mijn hart wennet. Ja, we gaan even kijken naar het uitzicht. Oh ja, kijk. En dat is, ja, maar daar woon ik vlakbij, hè? Ja. Ja, waar woon je dan? Nou ja. Dus Broadway loopt daar. Broadway Market loopt dus Hackney Road zo daar. Hartstikke leuk hier te zien. En hopelijk tot snel. Ja, we houden contact. Ja, succes met je show. Ja. En ik ben heel erg van plan om te komen kijken in Nederland. Oh leuk! Ja, dat moet je zeker laten weten. Ja.